Als jij dood bent, poesminoes, dan nemen wij geen kitten. Geen kat die uit jouw bakje eet en op jouw stoel gaat zitten. Glunderend staat ze op het podium om haar prijs in ontvangst te nemen. Bette Westra! Gefeliciteerd! Schrijfster Bette Westra is dan ook behoorlijk onder de indruk van wat er allemaal op haar afkomt. Nou, er gebeurt wel heel veel. Maar het begint te landen, ja. Hoe was het in het Luxor Theater? Heel druk, heel feestelijk. En ik een beetje zenuwachtig natuurlijk. Voor de kinderen is het toch wel spannend dat de winnares van de Gouden Griffel op bezoek komt. Zeker ook omdat het thema van het boek de dood is. Wat het voor de kinderen een bijzonder boek maakt. Ik vind het wel een goed onderwerp. Want kinderen vind ik dat die het er ook over moeten hebben. Want op een dag gaan we allemaal dood, groot of klein. Ja, dus ik vind het wel goed dat kinderen dit ook lezen. Geen enkel kinderboek gaat over doodgaan, dus het is wel speciaal. Vind je niet dat je daar als kind eigenlijk niet mee bezig moet zijn met de dood? Nou, het gaat wel gebeuren, ook in mijn leven. Dus ik vind wel dat ik er ook mee bezig moet zijn. Het leven zonder de dood zou een heel ander leven zijn. Ja, zou koordansen bijvoorbeeld niet meer spannend zijn of bungee jumpen. Met de Gouden Griffel op zak moeten er natuurlijk de nodige handtekeningen worden gezet. En het winnen van de belangrijkste kinderboekenprijs moet natuurlijk nog wel gevierd worden. Ja, dat hoop ik wel. Ja. Nou, gisteren was het natuurlijk een fantastisch feest. Ik ga vast nog op allerlei manieren dat heerlijk vieren. We nemen geen kanariepiet, geen goudvis en geen guppy. Als jij dood bent, poesminoes, dan mogen we een puppy.